Maar ik merk dat iedereen nog erg bezig is met luisteren. Even je schoolje verstem, Serafine. Wat zeg je? Even je schoolje verstem. Ja. Er wordt gevraagd om mijn schooljufferstem. Nou, rustig. Concentratie. Ik ga een gedicht voorlezen waar iemand namelijk erg zijn best op heeft gedaan. Dat is toch leuk als we allemaal luisteren. Deze komt uit Frankrijk namelijk. En is ingestuurd door Rijpke Siersma. Die jullie misschien kennen. Die is jaren geleden vertrokken. Maar alsnog online betrokken. En hij stuurde dit gedicht naar Paul. Het heet Dansante. Uit de balans kreeg je me niet gauw. Verwarring kreeg geen kans. Voor mij niet dat galanterfanter, gestaalde kalers en meer van dat fraais. Ze hielden de wereld in balans, althans de wereld in het hoofd. De wandelpas wanneer ik liep, ooit in de cadans van panters, verklapten mij vrouwen met wie ik sliep. Ouder en wijzer geworden, sloeg niet alleen de twijfel toe. Ischias in de rechterheup, een gebroken teen ter linkerzijde, rechts posttraumatische dystrofie. Ze maakte van mij een ongewilde danser, zwabberend tegen beter weten in. Iemand die met moeite in het spoor blijft van zijn voorgenomen route. Vaak denk ik aan Byron's Horrelvoet, zijn ode aan de wals die hij graag danste. Uit balans, zijn slippery steps in the dark. Nou, mooi. Victor Sietsma.